Hey, toppers, ben ik weer. Hoppakee, even gerend. Volgend plasje. Nee, wat ik vooral ook heel vet vind, is het idee dat we dan nu die foto's moeten gaan ontwikkelen. Dus je hebt elke keer net wat meer progressie. We zitten nu in chapter 5, Woods. En wat ik ook interessant vind, zal ik net even over na te denken op de wc. Wat hebben we aan eigenlijk? Gore shit. Ik vind het vet dat die game best wel ver gaat. What am I thinking? I would stain my clothes with blood. Oh ja, gadver. De game gaat best wel ver qua goorheid. Dus ik heb de optie om het allemaal te censureren heb ik weggehaald. Uitgezet. Weggehaald. En daardoor, de game gaat echt wel freaky ver, man. Hey. Moeten we even bloedje wassen? Bloedje Carloetje? Ja, gebruik maar even de kut-wc. That's better. But I still don't understand all of that blood. That's never happened to me before. But I'm not going to tell my doctor. Otherwise he'll make me stay in bed and rest. Tuurlijk. Ik ben nog steeds benieuwd wat er in dat kistje zit, man. Nou, trek even een outfitje aan. It's very rude, but I could pick up the phone and listen to their conversation. Hey, die moeten we sowieso gaan gebruiken. Dit zijn allemaal nummers, zie je dat? Uiteindelijk hebben we die waarschijnlijk nodig. Asylum? Ugh. Een nummer van een dokter. Town Hall. Waarom hoor ik ze niet? Ook weird, ik hoor ze niet. Als bij chapter 6 al. Wat zegt ze al? Lapo's involved in Martha's death. My mother is losing her mind again. How could anyone even imagine such nonsense? And Don Attilio, he is a great friend, but what a weird view. Those cards are just a game. But most importantly, they're mine. Why on earth did they take them from me? New ordinance for the safety of citizens. 25 ISO film. When the sun is high in the sky, it's perfect. Their homes and walk the streets of San Cassiano. All windows, including cellars, houses, Hier hebben we niks aan. and doorways, must remain closed night and day. The population are advised to stay in their cellars, or where these do not General exist, Edict K. churches and New other rules on large curfew and The women's patrols of behavior. German armed forces German have command of orders S. to shoot Vincenzo at Atturi. people who are on the Telephone street, number or who are found 1185. looking out of their windows. I shall repeat for clarity. New ordinance for the safety of citizens. From this moment on, it is forbidden for anyone to leave their homes and walk the streets of San Cassiano. All windows, including cellars, houses, Huh? and doorways, must remain closed night. Dit wordt een beetje een raar schilderij. Are advised
Patrols of German armed forces have orders to shoot at people who are on the street, or who are found looking out of their windows. This is Mummy's jewellery. She wears them every day, even though Daddy says it's impractical and dangerous to show signs of wealth these days. As usual, she doesn't want to listen to reason and ends up arguing with Daddy until he goes to play war, as she says. There are more and more weapons around, and everyone is scared after what happened. Dear Mother, this is hard, but I have something to tell you. I found that Julia is pregnant. Go to the lake tomorrow morning at 7 and watch her as she bathes. You'll see that her tummy is growing. Martha. What? I'm not pregnant. Why is everything becoming even more confusing? I'm searching for an explanation, but instead I'm left with more questions. Romola, 15th of July 1944. Hey. Dear Mrs. Irene, I'm writing to let you know that all is well here at the villa. Thank you for being so considerate and caring. I apologise for the simplicity of the housing you were forced to live in. I also locked the room where the little one used to stay as requested. I've left you the key. Jij rookt toch niet, Stef? Keyring. Try to stay safe. Best regards, Nanny. Heb je met oud en nieuw nog horen zeggen? Have that door locked. It was my room. What is she trying to hide? Pervertin again. I feel like these pills do nothing other than agitate her. Hey, tarotkaarten. Here are my cards. Nanny and I always used to play with them. She would predict my future and I pretended to predict hers. The future was always good for everyone. Maybe when she read them, she saw my true future, which she hid from me. Or more likely, these cards are actually just a stupid game to reassure and deceive oneself with. But deceiving oneself is something... What, Robba, dat was zo'n dikke win. We live happily otherwise. Moet je echt niet wegspelen, man. Je hebt gewoon even 260.000 jonko's. Dat is echt heel ziek. Oh, ja, die moet je echt niet wegspelen, man. Don't try your luck again. 186.000 weg. Oh my god, die doet pijn. Die doet pijn. We kunnen er zelf een kiezen. The Lovers. Okay. The end of a relationship. It's very clear, but my plans will be successful. I only need to know what these plans are. Nog een keer. The end of a relationship. It's very clear, but my plans will be successful. I only need to know what these plans are. Weet je wat heel erg toevallig is? Dat 2 van de 3 tarotkaarten ook nog eens trophies zijn die we al hebben gehaald. Dat maakt het oprecht wel weird.
Kijk maar. The Magician hebben we gehaald. En The World hebben we gehaald. Dat is heel apart, toch? Alleen The Lovers misten we nog. Dad loves these prints of Florence. I find them a bit sad. Moeten we nu onze boyfriend neuken? Ja, zou kunnen. Of letterlijk fucken. Omdat het natuurlijk een tarotkaart is waarbij staat dat we uit elkaar zijn. Maar hij is wel degene dat we zwanger zijn. Door wie we zwanger zijn, wil ik zeggen. The Superior Commander of the German Federal Armed Forces announces 1. Whoever is in possession of weapons or explosives not reported to the German headquarters will be shot. 2. Whoever harbors bandits and or protects them and provides them with clothing and or weapons will be shot. 3. Whoever is aware of the existence of any rebel groups or even lone rebels without reporting them will be shot. Italian workers in Germany. The following rules are in place for workers who voluntarily work in Germany. A commitment of a maximum period of 1 year before returning to Italy. The Superior Commander of the German Federal Armed Forces announces 1. Whoever is in possession of weapons or explosives not reported to the German headquarters will be shot. 2. Whoever harbors bandits and or protects them and provides them with clothing and or weapons will be shot. 3. Whoever is aware of the existence of any rebel groups or even lone rebels without reporting them will be shot. Ik denk dat de conclusie is dat je doodgeschoten wordt. War rages on the Eastern Front. An attack launched by the Soviets after hours of cannonade. The fight on this front has been going on for a long time. Fighting in Normandy. Victorious Germanic counterattack on the road from Perrières to Carentan. Pont-Heber reconquered north of Saint-Lô. Many US losses caused by the flying bomb action. Er is nog geen staat van ontbinding, maar ze ligt hier nu wel al lang, vind ik. Nou jongens, we gaan de foto's ontwikkelen. Die we in de nacht hebben opgepakt. This fabric is not new to me, yet I do not think I have ever seen it in the house. Maar wel buiten, bij dat poppetje. Dat is wat Ilse ook zei. With this lens, everything gets bigger. Red filter for super high contrast photos. This lens increases the framed area. It allows me to fit more into the image. Ja, inderdaad, het werd wel koud gehouden. Lijkt mij. Het is wel een andere tijd natuurlijk, maar goed. Goeie volgorde doen. Wil je zien dat er niks meer op staat? Ja, ik ben heel benieuwd, man. Go downstairs to the dark room and use the tape recorder.
De lens hebben we gedaan. I have to be careful and keep the volume down as I listen. I must go unnoticed. I am meant to be deaf after all. Ready? Julia? You ready? Sure, Daddy. I'm good to start. I've already started recording. Oh, no, my voice will sound awful. No way, come on. Didn't you want to study singing anyway? No, I was young and stupid when I said that. Okay. Ready? Go. Oh, how nice. It's the rehearsal for last week's concert. I never heard the recording. But I was right, my voice is awful. Cannot be called singing. Anyway, it's time I develop these film roles. I can't wait any longer. I wish I could just stop time. A tripod is necessary to take photos with long exposures. I have found what I need to take infrared photos. Top. Het is een mooie dag buiten. Ah, kijk, hier moeten we een infraroodfoto van maken. Zal ik heel even kijken wat er moet... These images could change everything. I cannot bear the fact that I may have hurt Martha. I would rather die. Damn my head and these memory lapses. It's such a pain not remembering. It's like getting lost inside yourself. Oké. Ik heb... Huh? Huh? Ik ga ze heel eventjes ontwikkelen. Dit is ook wel freaky, zo'n nazi-helm ergens in het bos. Het is wel echt een mooie game, man. Ja, dat denk ik ook. Ik denk dat wij inderdaad hebben vastgelegd
Hier, deze moeten we ook even ontwikkelen. Wat er die nacht misschien is gebeurd dat ze doodging. Of de nacht dat we haar uit het water hebben gehaald. Want ik denk niet dat het te zien is hoe ze doodging. Het is wel freaky. Juist, het is stylistisch gezien heel erg mooi, maar ook historisch accuraat en gewoon mooie, toffe sfeer. En dat maakt het extra luguber of zo. Heeft ook wel iets raars, dit poppetje zo. Nou gaan we naar de mysterieuze foto's toe. Dan moet je 4 foto's maken om Rick er volledig op te krijgen. Oké. Dit is al een vreemde foto. En dit is de foto dat we rennen. En dit is de foto dat we hem vast hebben. Dus dit is de eerste. Kut, ik klikte de verkeerde knop. Ik klikte te laat, mag het maar niet uit. I can't develop the photo like this. Sorry. Ik was vergeten deze knop in te klikken. 1944. Yes, I've undressed and I'm about to dive in. This matches my memory. En dan de laatste. Deze is het meest naar. Deze ziet er eng uit, man. Hij is ook meteen helemaal scherp. Oprecht een heel interessant avontuur. Het is een psychologische horror game. Psychologische thriller met horror elementen, laten we het zo zeggen.
Maar omdat hij zo stylistisch is en heel erg mooi vooral, maakt het extra goed. I'm trying to save her. My memories, although fuzzy, do match reality. I feel a little better. Now I can find out who really hurt Martha. Maybe I should meet with the White Lady. She might be able to tell me something. Is this crazy talk? Yes, definitely. But what's normal about any of this? Maybe you have to be a little crazy to get anything done. En dan staat de White Lady opeens voor je neus. Hallo. Hier, we gaan onze eerste infraroodcamera of foto maken. Dus we pakken de... Ik denk die. Tripodje. Ja. Infrarood. Ja. Too dark. Juist. Ja, dit is op zich wel goed. Infrarood, zo, ja. Dan in focus. Wow, ik dacht er gaat iets gebeuren. Ik vind die infraroodfoto's helemaal niks. Oh. Daar gaan we nog van schrikken later in de game. Duurde echt veel te lang, die infrarood. Ja, het moment was er sowieso. Alleen omdat dit de eerste infraroodfoto is, als test meer, denk ik niet dat dit het moment gaat zijn. Maar het gaat een keer gebeuren. Kijk, er is hier al iets. What is this? A joke? Maybe someone wrote on the film? Also, what does that even mean? Light, like divine light? Something to do with religion, maybe? He who flees from the light hides behind it. Ja, de schaar hadden we al. Goed, dus hebben we dit al opgepakt, hè? Alles wat we moesten hebben.
Ik heb namelijk een guide voor specifieke trophies erbij. Zodat we daar niks van missen. Maar er staat al bij dat we een telefoonnummer nodig hebben van die onderste guy. Bla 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 Barry, maar die hebben we. 6981. Dat moeten we even onthouden. 6981. Dit hebben we ook gelezen. Als het goed is, je kan ook inzoomen hier. Of niet? Nee, je kan nu niet inzoomen. Maar het telefoonnummer is 6981. Die moeten we even onthouden. Ik vind het ook wel weird dat we niet in deze kamer kunnen. Die blijft maar op slot zitten, zie je dat? Dat is zeg maar officieel mijn kamer. Maar er wordt nu gedacht dat ik Martha ben, maar Martha is dood. Dat is het hele fucking punt van de game. Er is hij weer. Hey, kijk, hier moesten we heen. Kunnen we hier wat mee? Kunnen we niet naar binnen. Dit is die chapel. We moeten hier de nieuwe infraroodfoto maken. Wow, jezus, het is heel fucking bright. Die moeten we gebruiken. Die moeten we gebruiken. Kijk, beter. Dit is nog beter. Too distant, oké. Dit gaat een keer fout. Dit gaat een keer fout. Oké. Oh, grapje, het is 6987. Dus niet 6981, maar 6987. Ik zie het nu ook in de guide staan toevallig. Dus het is gewoon puur een handschrift dingetje waarom ik 1 dacht. Yes, 6987. Hier is niks toevallig, hè? Het is wel een goede game, man. Hij heeft een goede sfeer. This is the center of our farm, but since we moved here, it hasn't worked like it used to. Security matters, Daddy says. Hey. Ja. Subject frame probably exposed. Ja, dat is allemaal top. It must have been Lapo, the dummy. There's little wonder why everyone thinks there's more than friendship between us. Lapo is een weirdo.
Tum, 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 pum, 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 pum. Ik heb het idee dat we hier misschien ook wel eventjes een foto... I was afraid of animals when I was little. I never approached them alone. Lieve jongen. Ik denk dat we hier uiteindelijk ook wel een fotootje van moeten maken, toch? The cows. That must be Chinsey and her little calf. Ah. Objective updated. Ja, wat is de objective eigenlijk? De newspaper hebben we gedaan. Oh, de newspaper is een quest die langer doorgaat. Daarom stond er geen vinkje bij. We hebben hem dus nu van 18 en 19 juli gelezen. Dat is top. A Strange Note. Dat is die wie onze zus heeft geschreven voor ons. My happy room. Find the keys. Why have they locked my childhood room? Dat is inderdaad een raar idee. En dan The White Lady. Go to the lake is de quest. Ben bang, vind eng. What the fuck? Waarom is hier zo'n random secret? Maar je kan echt niet verder dan dit. Oké. The box is empty. The telegraph would have been installed nearby. Dun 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 dun. Toch ook eng dat we zo achterna werden gezeten. Ik moet naar deze route. Wacht, waar is dit? Telegraph, geen idee eigenlijk. Er staat wel bij dat we nu op zoek zijn naar de tweede en de derde infraroodfoto. De tweede hebben we al genomen. Maar de derde... Head to the start of the path going up the graveyard. Wat is de graveyard? Het is wel een stuk minder eng zo overdag. Toen ik de graveyard las, dacht ik meteen aan die plek, maar...
What is this place? This never used to be here. Het is ook een beetje eng dat het zo donker is. Links bovenin dachten jullie dat dan daar de... graveyard. Ik weet oprecht niet waar die graveyard is hoor. Ik heb dat niet eerder gezien. Eeuw, daarbovenin zie ik ook een enge tunnel. Zie je dat? Hier, die. Ik kan net niet inzoomen. Er is ook een eilandje. Boven de koe. Is dat een graveyard, ja? Dat zijn toch gewoon bomen? In ieder geval, we hebben nu wel al dingen uitgesloten. Want er moet dus zo'n infrarood pop-up komen. Dat je er een foto van kan maken. Als dat niet in beeld komt, ja, dan kan je er natuurlijk ook geen foto van maken. Dus dan zitten we sowieso fout. En ik heb ook sowieso meerdere grafstenen gevonden, want... Kun je nog herinneren dat ik een gek pad nam en dat we opeens een kruis hadden gevonden? Dat was naast een riviertje. Ja, hier. Nee, je kan er net niet langs. Want ze kan ook niet bukken. Die sukkel. Dus dan moet je er omheen. Oké, ik ga er even heel snel heen om te kijken of daar toevallig een pop-up komt. Zo niet gaan we naar jullie koeienplek om te kijken wat de graveyard is. Hey, what the fuck is dit? What a beautiful place. Discover the house in the woods. Gadver, hoe is dit een beautiful place? Het is doodeng. Nee, ik denk niet dat we hier iets kunnen. Nou goed, prima. Het is uitgesloten. We hebben de tower ook, de trophy. Dus dat is mooi. Laten we naar de koeien gaan. En dat vind ik ook een iets vrolijkere plek om stil te staan eigenlijk, de koeien. En anders moeten we het heel even opzoeken. Want ja, ik heb wel een guide ernaast, maar dat is een guide in tekst, als het ware. Wanneer ga je de Evil Within spelen? Heb ik al gedaan. 1 en 2. En ze staan allebei volledig op mijn YouTube kanaal. Nou, dit pad moest ik hebben. 1 en 2, allebei gespeeld.
Nee, hier zijn gewoon alleen maar boompjes. Ik weet niet wat de graveyard is, jongens. Misschien moeten we het even opzoeken. Waar gaat dit heen? Wacht, waar ben ik nu? I always wanted to swim here when I was with Nanny, even when it was cold. Swim here? I came here to fish when I was little. I went with that ever so kind man who worked for my father. Who knows where he is now? Maybe he joined the war too. Dood. Ik weet niet waar de graveyard is. Misschien moeten we het even opzoeken. Hey. Dit lijkt er misschien op. Is dit iets met de graveyard te maken? According to Nanny, this was an old windmill. It has been abandoned for as long as I can remember, and it has always given me the creeps. Hey. Tuscans. Throughout Italy, the people are fighting against the German invaders. Over a third of Italy has already been liberated from this loathed invader. We know that you are doing a lot to prevent the Germans from strengthening their power over you. The day of your liberation is approaching. Your freedom is certain. Your region is of the utmost importance in this war of liberation. Hinder the Germans by refusing to cooperate with them in any way. Transport is essential for the German troops and their supplies. Your region is the center of the transport network south of the Apennines. The triangle of La Spezia, Florence, Livorno is of great importance to the Germans and their hope to maintain a yoke over Italy. Tuscans, double your efforts. The day of liberation is fast approaching. Unite and do your utmost to speed up your liberation. Nou, deze weg is afgesloten. Ik vind het inderdaad een creepy huisje, man. Er moet hier dus ergens een infrarood foto zijn. At the crossroads. Nou, dit is een kruispunt. Dus kijk ik goed. Zal dat dan de graveyard zijn? Dan pak ik even die fiets hoor, dan rijd ik erheen. Ook best wel eng dat er een graveyard in de buurt is.
Dit het? Hier kunnen we niet naar binnen. Nee. Eens even kijken. Ja, dat moet wel de graveyard zijn. Het moet wel. Maar misschien gaf het aan bij de crossroads of zo. Die gaat de graveyard opzoeken. Ja, zoek het op, want ik moet zo plassen. Dan kunnen we verder. Want ik moet die foto hebben voordat we naar de lake gaan, zeg maar. Want die moeten we ook ontwikkelen. De infraroodfoto. Je hebt een video, maar die drukt de deur open. Ja, anders moet ik het heel even opzoeken, dat ik er zelf ook beeld bij heb. De game, of die guide die ik had, die gaf aan dat hier bij de crossroads er een infraroodfoto moet oppoppen. Maar als ik zo rondkijk, ik zie daar niks, ik zie daar niks, ik zie daar niks. Hier ook niet bij de paal. Nee. Ik heb geen idee. Ik ga wel even snel plassen. Verdomme jongen, die vliegen wie je hier allemaal hoort ze ook naar. Los, schnappen wir uns diese Waffen. Los! Hey, hey, hey! Los geht's! Hier lang! Hier drüben! Oh, hey! Vorwärts! Hier! Sie sind da lang! Verdammt! Los, laufen! Holy shit. What's going on here? What are the soldiers doing? It's dangerous, I know, but I want to follow them and see what's happening. Noord. Oost, zuid, hier. Verdammt!
Eng. Inderdaad een beetje een creepy momentje. Maar even kijken waar die foto dan is. Ik denk dat ik heb ontdekt wat nou precies de bug was. Ik denk dat ik het weet. En dat is dus dat je elke infraroodfoto, als je hem neemt, direct moet ontwikkelen. Als je hem niet ontwikkelt, kan je de volgende niet nemen. Hey. This is my dress, not Martha's. Now that I'm Martha, it's better left where it is for now. This is my dress, not Martha's. Now that I'm Martha, it's better left where it is for now. Dus ik denk dat dat het probleem veroorzaakt. Dus ik kan nu hier ook geen foto maken. Zie je dat? Ja, dit wordt wel kut, want dit betekent letterlijk dat ik echt flink veel heen en weer moet lopen. Gelukkig heb ik net een nieuw biertje gepakt. We moeten dus nu die foto ontwikkelen. Terug dit bos inkomen. En dan de volgende foto ontwikkelen. En dan pas naar de soldaat waar het geluid vandaan kwam. Dus dat hadden ze iets soepeler mogen vormgeven. Maar goed. Het is niet één missie doen dan afronden. Het gaat nu puur om de infraroodfoto's. De foto achter het kerkje. Die we namen, toch? We namen er eentje achter het kerkje. Die hebben we nooit ontwikkeld. En daarom popt de volgende plek voor de foto nooit op. Dus als het goed is, moet ik nu een foto achter het kerkje ontwikkelen voordat die andere plek oppopt. Mijn horloge gaf aan dat ik een hartritmestoornis had. Lekker man. Heel nice. Vooral omdat ze ook niet hard rent. Dat is natuurlijk wel een beetje kut, maar ja. Gelukkig kunnen we nu via de achterdeur hier naar binnen. Dat is wel ideaal. Dit was dus een tip, niet eens van de guide die ik gebruikte, maar van een comment onder de YouTube-video. Weet je hoe vaak er goede tips in comments staan, jongen? Ik zag die guy ook zeggen van, gasten, ik heb hier echt maanden op vastgezeten, de game niet meer aangeraakt, maar je moet ze ontwikkelen voordat je de volgende foto kan maken. Nou, hopelijk werkt dat.
Kijk, dit is dus die achter het kerkje, als het goed is. Deze. Ja, in dit hoofdstuk kun je er 4 maken. A crossroad, one path towards life and one towards death. More writing, how very strange. The path that leads to death, could that be the actual road that leads to the cemetery? Kijk, daarom is het dus progressie locked. Omdat de teksten zijn hints naar de volgende infraroodfoto's. Daarom dat het stuk voor stuk moet. Ja, ik gebruik dus geen guide die uitlegt wat ik moet doen in het spel. Het is puur een guide. Dus echt een gerichte trophy guide in tekst. Die ik af en toe even open omdat er staat... Yo, let op deze specifieke trophy in deze chapter. Of let op dit in deze chapter. Dus alleen dat laat ik voor mezelf spoilen zodat ik het niet mis. Maar verder weet ik gelukkig dan niks van de puzzeltjes of wat ik moet doen of whatever. Oh, hij is allemaal perfect. Ik kan hem al nemen. Ja, precies. De game geeft als het ware aan dat je naar de crossroads toe moet. Nou, dan moeten we deze dus ook weer ontwikkelen. En dan kunnen we dus het bos in. Om daar de 4e infraroodfoto te maken en dan naar de schreeuw toe te gaan. Dus dit is progressie. Finally. Maar er ligt daar dus iemand zo goed als dood te gaan in dat bos. Wij gaan nog even foto's ontwikkelen. Ja, als het goed is dit hem. Raak dat ik die foto's allemaal niet kan deleten. Gek wel dat die tekst erin gebrand is, toch? If you pass over a bridge with little dignity, turn immediately, the stone is there. Okay, are these riddles pointing to something? Like a treasure hunt?
let's try to solve it. It doesn't matter what their origin is or who wrote them in the first place. A bridge with little dignity. Is it referring to a small broken bridge somewhere? In the woods, perhaps? Tap, tap, tappa, tappa, tap, pappa, tappa, tap, pappa, tappa, tap. Ben benieuwd. En ook wie er nou precies gewond is in het bos. Ja, ik dacht eigenlijk meteen dat toen er werd gezegd graveyard, dat het die random grafstenen waren hier in het bos. Maar daar klopte dus blijkbaar helemaal niks van. Dus het is ook letterlijk het bruggetje waar we net al stonden, alleen we konden de foto nog niet maken. Ja, dat is wel zuur. Gelukkig hebben we die Tower Trophy wel al. Want dat gebouw kwamen we eigenlijk per ongeluk tegen. Spannende muziek opeens. Kijk. Het is too close. Ja? Hoezo is dit too close? Nou is het wel opeens geframed. Dat doe ik wel zo. Nou, maakt hem extra framed trouwens. Top, die hebben we ook te pakken. Als het goed is... kunnen we nu naar de schreeuw. En dat is hier? Ja. Is het onze vader? Wat, zijn benen eraf geschoten? Oh, hij is op een mijn gelopen. Auw. Oh God, please no. Lapo, my dear friend. What have they done to you? Dit is Lapo. Oei. Your handkerchief was the symbol of what you believed in. At least that is left of you. Dear Julia,
Are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and father. Martha is gone and I cannot reconcile myself. Du hast ein Mädchen erschossen, du Idiot. Scheiße, scheiße, scheiße. Was machen wir jetzt? Sieh mal, was sie um ihren Hals hat. Sie ist eine von ihnen. Es musste getan werden. Sie ist die Tochter von General Erich K., du verdammter Trottel. Sie war die Freundin von diesem armen Kerl. Oh, verdammt, jetzt sind wir wirklich am Arsch. Scheiße. Lass uns abhauen. Aber sie lebt noch. Sie liegt im Sterben. Siehst du, wo du sie getroffen hast? Sie ist bestimmt schon tot. Wir müssen jetzt abhauen, sonst sind wir auch bald tot. Oké. Die had ik niet verwacht. I'm dying, I thought. But strangely enough, I wasn't afraid. In fact, I was almost relieved. When I returned, I found myself once again in the midst of a bad dream. One whose meaning I did not understand at the time. Oh shit. I give you back your appearance. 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 Goedenacht, Stefan. Welkom, welkom. I give you back your appearance. Now I see with my eyes. Now I see with my eyes. Now I see. Now I see. Now I see. Holy shit, ouwe. Two sisters were destined to die. Julia, the first sister, and Martha, the second. On Julia's day of departing, identical twins stood before me, impossible to tell apart. They questioned my presence, since they were still so young. Julia must come with me, I demanded, but they both claimed to be Martha. I explained that Martha's fate was soon to be the same, and their games were useless. I didn't have time for it. The war was keeping me busy. But they didn't concede, and instead kept insisting. Can we follow you together? No, impossible. Are you sure Martha will die too? Nothing is certain in wartime. What if the wrong person went with you?
Then you would have cheated death. One would die unjustly, and the other would simply be delaying her fate. They discussed amongst themselves, then hugged before one of them came forward. She stared in a determined, almost threatening manner. I guessed it was Martha sacrificing herself, giving more time to her sister. But I stayed silent, not to reveal their failed deception. No one lies to the face of their own death, so I asked how their choice was reached. We drew lots by throwing a medallion, she said quietly. They had trusted in fate. Oh, how naive they were. They knew fate plays by its own rules, which is true, but it is also my ally. Fate never would have allowed the wrong girl to follow me. In that case, my work was done. She must have been Julia. However, little to my knowledge at the time, that blasted medallion had the same name engraved on both sides. Martha's. So, my first assumption was correct. They were too damn smart, and had fooled both fate and me. One thing is for sure. I'll put things back where they belong. I will correct my ignorance and give fate back its blindfold. Het is iets duidelijker, maar waarom praat de dood met ons? Damn, this hurts so bad. I can hardly breathe. Ze is gewoon hartstikke zwanger, joh. The burial. Oh ja, en beschoten. Zit wat in. Klopt. No, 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 my bag is not here. My diary. Lapo's letter. How is she? How is my daughter? Please, doctor. Please give me good news. It's a miracle she's alive, Eric, but she will be all right. The bullet passed right by her heart and exited her chest. Unbelievably, it missed her lungs, spine, and heart. She could have been paralyzed or died. But thankfully, she's fine. I examined her thoroughly. She didn't even lose that much blood. She was lucky. And you were lucky, so to speak. She was lucky that my wife went for a walk in the woods. Otherwise, she would have bled to death, yes. I don't know what to say. All of this, it's too much. So much death and suffering. Dash. Nothing more. Don't worry, Eric. She's young, so she'll recover quickly. I'll be here all day anyway. Thank you, doctor, for everything. Do you mind coming with me to pick Wat een kutvogel. the cemetery? The funeral will start soon in the chapel. Of course not. Lead the way. You know, with all of these preparations for the funeral, Irina wants everything to be perfect. It's her way of coping, so she doesn't have to think about everything going on. She is a woman who has suffered so much. Maybe too much. It's July 20th. Oh shit. Only for special occasions.
I would like to spend a moment with my sister, just me and her alone, before people arrive for the funeral and then take her away. Het is ook best fucked up dat we elke dag weer de kleding van Martha aantrekken. Let's hope Lapo's letter is in there. Eens even kijken. We hebben een stukje diary. We hebben een stukje dat. July 19th. I retrieved the cameras at the lake, but I had convinced myself that I was the one who had hurt Martha. So much so that when I had the rolls with me on the way home, I found myself in another horrible dream. I don't even remember going to sleep. As soon as I woke up, I developed the film. The photos confirmed to me that my memory of that night was correct. It was a great relief. I have decided to go back to the lake in an attempt to communicate with the White Lady. I know it's a crazy thought, but I can't get it out of my head. I need to know what happened to Martha, so I must pursue every possible avenue, even the path of insanity. Okay. Violence against citizens continues in La Romola, and once again General K's family has come under fire. Now it is the life When it's of not her too sunny outside, the 200 ISO film works well. The blow from the gunshot in her back could have killed her. General Edict K. New rules on curfew and women's behavior. German command of S. Vincenzo Attori. Telephone number 1185. On the 18th, they are still far from the Tavernelli Val di Pisa. The German resistance on the Tuscan hills has been exhausting for the Hallo, pak het. Kom op. Maak een opmerking erover. Mijn god. Pak het. Je kan net dat ene driehoekje niet pakken. The radio needs to be kept on at all times these days. It can save your life knowing things on time, especially before they happen. Top. Oké, dus dat hebben we opgepakt. Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and father. Martha is gone, and I cannot reconcile myself to that fact. I have to stay hidden, and sadly I can't run to you. Even if I would love nothing more than to hold you tight and cry together. No words. I just want to be close to you. Can we meet in the barn tonight? I will try my best to be there around midnight. Don't be alarmed, but if things get ugly, please remember this number, 6934. He knew he was in serious danger, but what about the letter? I had it in my hand when the soldiers ran off. Mummy found me, and if she's read it, well, she hates Lapo, and now she must know who I am. No, she probably would have left me there to die. She'd rather have no daughter than the wrong one. Before I passed out, I must have put it back in my bag. There is no other explanation. Wanneer gaat deze deur open? Ja, Martha is daar ook weer beneden. Nieuwe nieuwspaper. Oké, we kunnen de tarotkaarten doen.
Die Empress, die hebben we ook gehaald recent. Dat is ook weird. I have to see beyond appearances. There are those who betray me and speak ill of me, but someone will know how to give me the right advice. Oké. Auto saved, dat is perfect. Attempted murder in Laura Mola. After the murder of Julia Kay, today her twin sister is the victim of another attempted murder. The condition of the young girl, found by the German troops, is no cause for concern. The political motive behind this is becoming all the more clear. But that's not what happened. It's all wrong. Mummy was the one who found me. The German soldiers shot me. Best to stay quiet. No one ever believes the truth. New ordinance ban on the use of bicycles. Over the last few days, cyclists have once again shot at members of the Italian armed forces and at civilians in the streets. The offenders will be punished in accordance with German martial law. Even in Florence, the war is beginning to be felt. Supplies are starting to run out. Bread may only last a few more days. Prices are rising dramatically. Meat can now be found for 100 to 140 lira per kilo. The gas has been cut and there is no coal. Attempted murder in Laura Mola. After the murder... We moeten alles lezen. Today her twin... Just to be sure. Another attempted murder. The condition of the young girl, found by the German troops, is no cause for concern. The political motive behind this is becoming all the more clear. Van de laatste. The Battle of Tuscany. German operations in the Livorno area. Extremely violent fighting in the streets of the city. Zo, nu hebben we alles gedaan. Perfect. I should pick up the phone but remain silent. If I let the caller speak first, I'll find out who it is. Hey, ze is van de tafel af. Oh, natuurlijk, de burial. Never mind. Oh. It's the nanny. I can confide in her. Nanny? Hello, it's me. No, Nanny, you're not dreaming. It's really me, it's Julia. Waarom horen we die stem niet, trouwens? I told Nanny everything that had happened. She was sad for Martha, of course, but... Wetenschap nog die man tuksen. I was the one she had a special bond with. I explained to her that I wanted to try and meet the White Lady, even if I knew it was a silly idea. But she didn't think I was a fool. Quite the opposite. She explained to me what I should do in an attempt to meet her. It was complicated. I noted everything down carefully in my diary. Who knows, maybe she did it only to keep me occupied, while deciding what to do with me and who to warn. I won't ever know, though, because that very same day, a bomb struck the villa and she died. We all died. We should have been in that house ourselves, but instead... Poor Nanny. Wat? Bye, Nanny. I love you. My little sparrow. Het is raar dat we die stemmen niet horen aan de telefoon, vind ik.
Hi, I was hoping to hear whether there has been any development on the investigation into the murder of Julia Kay. I am Irene Kay, Julia Kay's mother. Thank you. Goodbye. Dit is zo weird. Zes, 9, 3, 4 gaan we nu bellen. Het is sowieso een bug. Dat kan toch niet anders? 6, 9, 3, 4 is die van Lapo. Komt het gelijk niet door je controle? Wauw, dat zou heel goed kunnen. Dat heb ik namelijk uitstaan. Ja, dat heb ik uitstaan. Lapo is dead. I am Ju. We gaan de theorie testen wie Ilse zegt. Bij de volgende phone call, ja? Dan zet ik mijn audio van mijn controller weer aan. Should I sabotage the cable and become a spy? I don't know. My father is German. It would be like betraying him even though he himself hates this war. But what happened to Lapo and those guys? If I can save someone's life, maybe I should try. Or maybe I can talk to Daddy about it. He may be able to advise me on what to do. Don't even know the first thing about all this. What were you thinking, Lapo? I decided to tell my father everything. I loved him very much, so I couldn't do such a thing in secret. I didn't understand anything about these things. I would have acted without knowing what I was doing. Daddy told me to agree to their requests and report everything back to him. He implored me not to get myself into any trouble, like all fathers do. To cut the cable, I will need sharp scissors. Tailor scissors should be fine. Ja, daar hadden we die voor. En dan hebben we nog een optie. Namelijk dat we die haberdasherie moeten bellen. 6987. Act as mother's friend. Request information. Insist. Dus we moeten ons nu voordoen als de vriend van onze moeder. En dat is inderdaad nummer 6987. En ik ga nu deze testen. Luidspreker controle. Not a bad photo. Not a bad. Zes, 9, 8, 7.
Hello, Maria. It's Anna L., a close friend of Irene K. Yes, they spoke. How can I help? Irene is making a dress for me, so I wanted to know whether she bought that beautiful and vibrant red and black fabric. I assume so. I am sorry, madam. Cannot give you information. They is a lawyer. I understand perfectly, Maria. I'm only asking as I wanted to order a few meters of it for myself, without Irene feeling that she needs to sacrifice hers for me. Miss Anna, but unfortunately, I do not have any more of that fabric. Irene, sorry. Hoorden jullie dat? Ik weet niet of jullie dat hoorden, ik hoop het wel. Top. Je kan hem niet op koptelefoon zetten. Hier, speaker. Je kan hem niet op koptelefoon zetten, toch? Nou, dan doen we voor de dingen doen we dat wel. Dit laten we wel zo. Oké, hier kunnen we verder niks meer doen. Oh, en nu moesten we de foto ontwikkelen. Van de vorige chapter. Dit is hem, ja. Het is wel een interessante game. Speaker stond op yes. Ik weet niet wat no aanpast eigenlijk. Stond het op yes? Zeker weten? Want dan zet ik het sowieso terug. The water splashes into the water. Easy, the stream that enters the lake. No, it can't be that easy. What else could it mean? Ik heb echt geen idee. Oké, nu moeten we dus naar een telefoonpaal. Heeft iemand die ergens gezien? Head out to the telegraph pole in the courtyard. Oh, we kunnen ook weer luisteren naar ons dagboek.
Dit de telefoonpaal? I don't think this is the right pole. Rot op. Helemaal erin geklommen. Dit is niet de goede paal. Ongelooflijk. Dit is niet de goede paal. Domwijf. Klim hierin dan. Met je bek. Waarom kan je er ook in klimmen als het niet de goede paal is? Laat haar gewoon meteen zeggen, moi, niet de goede paal. Let op, deze is ook niet goed. I don't think this is the right... Gaan we weer. 2 uur later. Ik denk niet dat dit de goede paal is. A German tank. I have to report its location via the telegraph hidden near the cowshed. Daddy probably asked for a garrison after all that has happened. I should report its location via telegraph. Oh, er staat gewoon even een tankje, joh. This wire heads towards the house and then keeps going, so it must be the right one. Hoppakee. Now all that remains is to go to the telegraph near the barns. Ja, de game is wel echt mooi, vooral.